Het belangrijkste nieuws in de Extra vandaag gaat over huisartsen die zich geïntimideerd voelen. Waar gaat het om? Het gaat om huisartsen die zich nog niet hebben aangesloten bij de Curaçaose huisartsenpost. En zij voelen zich onder druk gezet dat ze een heel softwaresysteem moeten aanschaffen. En als ze dat niet doen, kunnen ze zich niet aanmelden. Vanaf 1 januari biedt de huisartsenpost Curaçao spoedzorg in de avonden, nachten, in het weekend en tijdens feestdagen. Momenteel zijn er 57 huisartsen officieel aangesloten. Iedereen kan naar www.hap.cw gaan om te kijken of zijn of haar huisarts is aangesloten. Momenteel zijn dat er 57. Niet aangesloten huisartsen kunnen geen beroep doen op de Curaçaose huisartsenpost en moeten zelf zorgen voor opvang of voor de mogelijkheid dat patiënten na reguliere werktijden gecontroleerd worden. Maar in ieder geval de huisartsen die nog niet zijn aangemeld zeggen van ja, we moeten nu opeens allemaal zaken doen waar we misschien niet achter staan en ze voelen zich geïntimideerd. Wordt zeker